op mij. Het is zo mooi, het is zo mooi, zo fijn. De stichting van het kerkdorp De Mortel is heel apart, heel bijzonder. Het is, let wel, een 17e eeuwse gemeentelijke stichting. Geen bisschop, geen klooster, geen Duitse ridderorde kwam daaraan te pas. En in De Mortel vonden ze het geweldig. De historie van de kerkdorp begint in 1636, het pestjaar. In het pastorale register is ooit opgeschreven dat er in Gemert, De Mortel in Kluis, 3300 doden te betreuren waren. Maar of er zoveel mensen woonden, is naar mijn idee toch wel een beetje de vraag. Bovendien zou in het volkrijke gehucht De Mortel het aantal slachtoffers heel erg zijn meegevallen. En uit dankbaarheid zou in De Mortel een Antoniuskapel worden opgericht. Achthoekig, heel bijzonder. Maar het is nooit afgebouwd. Het is niet verder gekomen als stevige, dikke muren. En uit onvrede met dat half afgebouwde Antoniuskapel, hè? Want het werd toegewijd aan van oudsher de beschermheilige tegen besmettelijke ziektes, Antonius Abt. Uit onvrede met die half afgebouwde kapel begon het in De Mortel te spoken. 'S Nachts werden er varkens gezien. Het was ook niet de goede tijd, hè? Het liep tegen het eind van de 80-jarige oorlog. En in 1848, het jaar dat die oorlog is afgelopen, werd Gemert bezet en alle katholieke activiteit verboden. En toen na 14 jaar pas Gemert die soevereine status terugkreeg en men pas weer kon gaan denken aan het afbouwen van die kapel, moest men voldoen aan een voorwaarde in Gemert, dat er ook een gereformeerde kerk zou komen. En die half afgebouwde kapel in De Mortel was een optie. En in De Mortel zagen ze die plannen natuurlijk voor een gereformeerde kerk hier helemaal niet zitten. En het begon dus hier weer op Nijd en nog veel meer te spoken. En altverkes. Ja. Al gauw hebben ze toen toch maar gekozen voor het lege klooster in Gemert. Van de predikeren aan het binderzijnd. Nou, de Engelenburg. Dat werd de gereformeerde kerk. En de woning voor de dominee. En hier in De Mortel hebben ze nog tot 1689 moeten wachten voordat die kapel eindelijk werd afgebouwd. En dat was een initiatief van president Schepen, zeg maar de eerste wethouder in Gemert, Peregrinus Verhofstadt. En dat deed hij buiten medeweten van de pastoor van Gemert en de commandeur van Gemert, want die waren er helemaal niet mee eens en die bleven het ermee oneens. En daarom moest de gemeente in zijn geheel de afbouw van die kapel betalen. Want de commanderij en de parochie, die zouden helemaal niets bijdragen. Ja, zei toen de gemeente en Peregrinus Verhofstadt dus aan het hoofd, hè? Maar dan willen wij als gemeente, als wij toch alles moeten betalen, ook de rector zelf benoemen. En dat werd zijn zoon, Johannes Verhofstadt. Ja, zo is het gekomen. Curieus, hè, curieus, tot de tijd van Napoleon voorbij is de gemeente elk jaar opnieuw, hè, wanneer er weer een rector vertrok of overleed, hebben ze een nieuwe rector benoemd. Pas in de 19e eeuw komt daar een bisschop aan te pas. Ja,
Zo is het gekomen. Is dat nou curieus of niet? Huh? En van die achthoekige kapel, die zag er magnifiek uit. En daar droegen natuurlijk ook de kapelmeesters van de Mortel toe bij. Hè? Want die moesten natuurlijk zorgen voor een financiële verantwoording bij de rector en het dagelijkse reilen en zeilen. Hè? Van die magnifieke kapel is een prachtige prent bewaard gebleven. Hè? Moet je kijken. Hè? Eentje uit 1730. Die kapel is hier in de Mortel tot 1847 blijven staan. Toen kwam de eerste kerk. En van die kapel is ook nog wel het een en ander bewaard gebleven, hè? Ja, en dat wil ik natuurlijk ook laten zien. Een klok, een klok. Uit 1689. Hij ligt achter in de kerk. Gaan we kijken? Gegoten door Alexis Julien. Staat op zo'n klok allemaal op. En natuurlijk, dat mag ook niet op ontbreken. Sint Antonius. Ora pro nobis. En natuurlijk ontbreekt, hè, in de Mortelse kerk ook niet, hè, Antonius Abt. Hè, en onafscheidelijk het varken. En met dat varken, hè, daar is eigenlijk, daar ligt het fundament van het krulstaartenland. Hè? En waarom Antonius altijd is afgebeeld met dat varken? Nou, in de middeleeuwen waren er al zo'n 300 hospitalen, hè, speciaal in het leven geroepen, hè, door de Antonietenbroeders, hè, om bij besmettelijke ziektes op te treden en om die hospitalen te beheren. Tegelijkertijd gebruikten ze varkens, die ruimden alle stadsvuil op. Hè? En dat stadsvuil, dat trok ratten aan en die ratten die verspreidden de pest. Dus die varkens waren hele bijzondere beschermers van de bevolking tegen de pest. Net als de heilige Antonius met zijn Antonieten. En Antonius die vinden we ook terug in de sacristie op een rouwvaan van het Antoniusgilde. En op het missaal, daarop, hè, op zo'n omslag, daar vinden we natuurlijk ook een Antonius. En dan staat hier nog, Antonius Abt weer met het varken. Hè? En dit beeld, dat stond vroeger in een nis van de Mortelse melkfabriek, hè? Mortels Welvaren. En de hoofdstraat van de Mortel is de Sint-Antoniusstraat, ja. En er is ook nog een straatnaam Abtshoven. En verkskes, hè, onder de willig. En ik heb me laten vertellen dat de benen van Christus in feite ook de benen zijn van Antonius. De benen van Christus die waren kapot. En Anton Verzeerhand, hè, genoemd naar Antonius Abt natuurlijk, hè, die benen zijn gemodelleerd. Hier daar. En in de pastorie van de Mortel, hè, uit 1886, vind je een prachtig glas in loodraam van Antonius Abt. En dit is het topstuk, hè, van Krulstaarterland. De Birreleier. Hè? En een Mortels landvarken. Hè? Een beest met ballen. Hè? En weet je hoe die Birreleier heet? Graartje Verhofstadt. En Graartje Verhofstadt? Die stond model voor de Birreleier. Weken achterin bij Toongrassus. En Graatje is een rechtstreekse nakomeling van, hè, de stichter van het zelfstandige kerkdorp de Mortel, Peregrinus Verhofstadt, president Verhofstadt.